Carnaval gaat weer beginnen en dat feest is veel meer dan alleen maar de Polonaise lopen. Carnaval is eigenlijk het feest voordat je gaat vasten. Dus dan kun je die 3 dagen nog even lekker losgaan aan alles. Leuk dat je kijkt naar het Jeugdjournaal van vrijdag 28 februari. De komende dagen is Nederland verdeeld in 2 gebieden. Het deel waar ze carnaval vieren en het deel waar ze dat niet doen. Kinderen in het Limburgse Beegde leerden de afgelopen weken alles over het carnavalsfeest. Want er zit veel meer achter dan je denkt. De Polonaise is typisch iets voor carnaval. Je gaat zo door de zaal en de prins loopt voorop. Dit is iets wat wij deze weken op school hebben geleerd. Ik heb geleerd dat carnaval eigenlijk ook carnivale heet. En dat is carni betekent vlees en vale is vaarwel. Dus eigenlijk vaarwel vlees. Carnaval is eigenlijk het feest voordat je gaat vasten. Dus dan kun je die 3 dagen nog even lekker losgaan aan alles. We doen vasten omdat Jezus is doodgegaan en we willen meeleven met Maria en ja, ook een beetje met Jezus. Eerst zijn de kinderen al bezig met de mysteries van carnaval. Alle weetjes staan in boekjes die zijn geschreven in Limburgs dialect. Alaaf betekent dat al het eten en drinken op moet totdat het vasten begint. Alaf komt uit Duitsland en dat is eigenlijk alles op. Dat je nog even alles opmaakt voordat je gaat vasten. Vasten is dus een belangrijk onderdeel van carnaval, maar bijna niemand doet het nog. Als je ouders hebt die nog wat ouder zijn en die doen daar wel aan mee. Ik denk dat je het daar dan van over krijgt dat je dan ook moet vasten. Maar mijn ouders vasten niet, dus dan vast ik zelf ook niet. En het feest is leuker dan vasten. Ja, dat vind ik wel een beetje bedrog. Want dan zeg je van ja, ik zal ook wel gaan vasten en dan doe je dat toch niet. De prins is iemand die de baas is van carnaval. Die krijgt ook de sleutel van de burgemeester. Niet de echte sleutel, maar een neppe sleutel. En dan is hij zeg maar de baas, maar het is wel een gekke prins. Ja, dus als jij dacht dat carnaval alleen maar een verkleedpartijtje is, dan heb je het mis. Ja, ik vind verkleden ook leuk, maar ik vind het ook leuk dat je gewoon met z'n allen lekker feest viert en losgaat. En in de Polonaise leuke muziek en ja, dat is ook wel leuk. Morgen gaat de Jeugdjournaalbus naar Sassendonk, oftewel Zwolle. Daar viert prinses Ilse samen met haar gevolg carnaval.